is weer vrede meedje, maar het weekend vaart door. Bij Noorderwien beginnen, ja dan haast het varelkoor. Dus zet maar loet die radio en zit maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwien live, Noorderwien live, Noorderwien live, bij Willem de Vries. Ze mij wil mij, maar dan moet ze wel rennen kennen. Of het rennen kennen. Ik ken het, maar ik doel erop om Jim te bereiken. Of eens mezelf en dat is 4 genoeg. Welkom bij de tiende aflevering van Noorderwien Live in de backstage, oftewel de afterfilm. Met van alle scrum, verschillende muzikanten komen er los, dus kindje. Willem Dordweg, Willem is weer aanwezig, iedereen is weer heel positief, maar ik weet het omdat ik, oké, dat is het even een intro. Dan goeie, we zijn hier bij hier Big Band Q en we gaan even ons eerste interview van Joet, want we hebben hier onze spreker erbij. Joet, we hebben hier optreden, zin in? Ja, ik heb er heel veel zin in. En de hele Big Band die achter mij ziet ook. Dus, wij zijn Big Band Q uit Koudem. We repeteren veel in Snake tegenwoordig. En vandaag gaan we samen met Jack Bottleneck optreden. Alright, tof. Ja, hartstikke leuk. Dus heel ander geluid dan ook? Ja, want het is met zang, dus dat betekent dat de partijen die we spelen ook zijn aangepast aan de zang, zodat onze Jack ook goed te horen is. Volgende week zondagmiddag, 19 november, spelen wij met de Kilkennys in de Neushoorn. Scrum versus Kilkennys, Kilkennys versus Scrum. We're gonna fight or we're gonna make music. Anyway, it's gonna be awesome. You have to be there. Ging over naar het Engels. Boeien. Hope to see you there. Right, guys? Ja, oh, en ze zijn natuurlijk live bij Noorderwien Live. Dus voor u is het ideale moment om even een interview te doen. Oké, Jim, komen we dus binnenkort hier spelen. Klopt dat? Wanneer? Ja, we gaan spelen. Yes, heel goed. Oké, goed. Jij bent aan het filmen, hè? Je bent aan het filmen. Ik ben ook aan het filmen, inderdaad. Ja, we gaan het knippen, ga jij erin knippen. Oké. Ja, nee, wij gaan hier spelen, ja. Wij gaan straks tussen 3 en 4 spelen wij onze nieuwe single. Tof, ja. Liedjes van onze nieuwe EP. Ja. En we gaan er een feestje van maken. So, I have to tune it up because it was in the van for the last 3 days. Okay, tune it up. Sounds alright to me. Sounds okay. Who are you? Who are you? I'm Dirk from Noorderwien Live. What do you think? Oh, very good, yeah. Yeah, excellent, yeah. It was amazing, big show. Thank you for this show. Yeah, this is a show. Thanks very much. Yeah. Alright. Yeah. Thanks. En jij bent er ook heel Jazeker. Bibelus? Ja. Wat was er in deze band? Ik ben van alles nog wat, maar over het algemeen doe ik alleen het geluid. Ja. Na werk, en dan kies het jaren. Ja, ik ben een half doof hoor, na al die... Nee, prachtig, maar ik begreep 12 verschillende banden binnen Bimo kwamen ontstaan en doen we dus toen ook al Bibelutsen? Nee, dat is zo ontstaan. Voor mij ook een verrassing, maar hartstikke leuk natuurlijk. Scrum, goeie band, beste, ik ken ze ook al jaren natuurlijk. Ja, toch? Hey, hij komt lekker sleuren naar Friesland, daar ben ik ook heel blij mee. Dick van Altena, live in Noorderwien. Ja joh, het gaat allemaal lekker achter elkaar. Muzikaal feestje dus, Kilkennys, jij erop de Make Big Band Q. Al die dingen, ben ik genegen om al die instrumenten om te... Al die instrumenten bij elkaar, we hebben een heel korte tijd. Blazen en knijpen. Nee, niet daar, hier aan de zak. 2. 1. Ja? Hartstikke mooi. 2.
Ja, ik vind het hartstikke goed, hè? Ja. Goed ding, Willem. Ja, dat is we hangen hem op. We hangen hem op, ja. John Roffel van Mooi Werk ging het hier. Die kennen we natuurlijk net al.